het bekende influencerduo Jade Anna van Vliet, 19, en Chola Toy, 24, heeft het nieuws van hun breuk met tranen in hun ogen gedeeld in de recente vlog van La Toy. Deze aankondiging komt kort nadat Van Vliet had gezegd dat ze voor hem gemaakt was. Ondanks een eerdere poging om hun relatie te herstellen na een eerdere breuk, heeft deze keer de lijmpoging niet gewerkt. Zo komt er een einde aan een relatie die begon toen Van Vliet slechts 16 jaar oud was. Jade Anna drukt haar gevoelens uit, ik zou haar helemaal uit willen schelden. Hoewel mensen boven de 25 jaar mogelijk niet bekend zijn met Jade Anna en Chio, zijn ze voor jongeren bijna net zo iconisch als Bennifer, oftewel Jennifer Lopez en Ben Affleck. Van Vliet heeft maar liefst 994.000 volgers op Instagram en 1,6 miljoen op TikTok, waarmee ze een van de meest succesvolle Nederlandstalige influencers is. Chio heeft 1,3 miljoen YouTube-abonnees en was te zien in de Misfit-films. De twee ontmoetten elkaar ongeveer 5 jaar geleden, werden vrienden, begonnen een relatie, gingen in december uit elkaar, kwamen weer samen, maar hebben nu toch besloten om definitief een punt achter hun relatie te zetten. Jade Anna huilt terwijl ze zegt, we zijn te goede vrienden om een relatie te kunnen hebben. Ik kan zeggen dat ik misschien wel de factor ben die hierin een rol speelt. Dat ik de liefde die jij mij geeft misschien niet altijd teruggeef. En dat verdien jij wel. Van Vliet en La Toy benadrukken dat ze vrienden willen blijven en dat er geen ruzie is. Hoewel dat positief klinkt, is het ook een uitdaging. Het maakt het wel makkelijker als je elkaar haat, grapt Jade Anna. Jo voegt toe, ik zou liever eigenlijk Jade helemaal uit willen schelden, verrot willen schelden, zodat we er in één keer mee klaar zijn. In een humoristische noot dreigt Jade Anna zelfs Jo's foto op een muismat te verbranden. Deze video doet sterk denken aan het moment waarop YouTuber Enzo Knol en zijn toenmalige vriendin Dee van der Zeeuw uit elkaar gingen, een breuk waar zelfs de doorgaans serieuze NOS over berichtte. Voor Jo en Jade Anna is dit de tweede keer dat ze een dergelijke video maken. Jo drukt zijn gevoelens uit, ik voel me echt zo'n sukkel dat we gewoon weer zo zitten. Maar dat hoort bij het leven, denk ik. Dat hoort erbij als je al je belevenissen vastlegt. Dit is hoe de twee hun inkomen verdienen, door te laten zien hoe ze reizen, feesten, sporten, eten, verhuizen en producten promoten. Onlangs onthulde Jade Anna een kijkje in haar leven en gaf ze toe dat ze vaak in bed ligt te piekeren over de volgende post. Mijn hoofd staat altijd aan, ik werk er mentaal hard aan, zei ze in een interview met Linda, meiden. En alsof dat niet genoeg is, zijn er mensen die beweren dat haar succes vooral aan Chio te danken is. Ze heeft een eigen huis, auto, krijgt gratis producten en gaat op talloze gesponsorde reizen. Soms vind ik het lastig dat ik moet uitleggen dat ik ook nog dankbaar ben voor kleine dingen. Hoe kan ik mijn leven delen en tegelijkertijd laten weten dat ik nog met beide benen op de grond sta? In een recent interview verklaarde ze nog dat alles goed zat in hun relatie. Het bracht echter ook uitdagingen met zich mee die je bij andere beroepen niet snel tegenkomt. Chio vlogt dagelijks, maar nu komt hij 's avonds naar me zonder camera. Dit klinkt stom, maar de eerste keer dat hij dat deed, keken we elkaar aan en dachten we, wauw, echt een avondje samen. Dat miste ik. Bovendien zei ze, ik geloof dat we voor elkaar gemaakt zijn. Het lijkt erop dat La Toy mogelijk snel een nieuwe relatie aangaat, aangezien influencer Jultje Tieleman woensdagmiddag dromerige foto's op Instagram deelde met de caption, zijn er nog leuke YouTubers? Jade Anna staat dit jaar op nummer 20 in de FHM 500 lijst van de mooiste vrouwen van Nederland. Ze speelt de hoofdrol in een lied van Floris Keizer, die in een chick als Jade droomt van een vrouw zoals Van Vliet.